Anton Muizers uit Baarlo is onderscheiden in de Orde van Oranje-Nassau. Dat gebeurde zaterdag in zaal Unitas. Muizers was lid van het dagelijks bestuur en secretaris van de voetbalvereniging Baarlo. En daarnaast was hij lid van de financiële commissie en van de bouwcommissie. En nog steeds ben je ondersteunend lid. En in de tussenliggende periode heb je in veel verschillende hoedanigheden heel veel verdiensten gehad voor voetbalvereniging Baarlo. Onvoorstelbaar veel. Een groot aantal jaren lid van de financiële commissie, waarbij je niet alleen goed op de uitgaven lette, maar ook zeer creatief was op het bedenken van mogelijke bronnen van inkomsten. Het zoeken naar sponsoren, allerlei manieren verzinnen om in ieder geval te zorgen dat er geld in het laadje kwam. Want dat is natuurlijk erg belangrijk, ook als je de vereniging een goed leven wil laten leiden. Ook is Muizers actief als fondsenwerver, penningmeester en erepenningmeester van de fanfare Eendracht in Baarlo. En dat is ontzettend bijzonder. En heel veel mensen spreken daar ook de waardering voor uit. Maar er is nog iemand die daar zeker ook zijn waardering voor uitspreekt. En dan mocht ik even officieel, beste meneer Muizers. Vandaag wordt alles op waarde geschat. En in het bijzonder door onze koning Willem-Alexander. Die het heeft behaagd om u te benoemen tot lid in de Orde van Oranje-Nassau. En dan mag ik de versierselen voorop spelden en dat ga ik heel graag doen. Alvast een groot applaus. Nogmaals, ieder die daar meegewerkt heeft, wil ik dan ook bijzonder hartelijk danken. Dus ik hecht er over het algemeen niet zo veel aan. Maar ik vind het toch een hele eer dat iedereen eigenlijk vindt dat ik zoiets eigenlijk verdiend had. Dus iedereen bedankt die daaraan steentje heeft bijgedragen.